Roze hoedjes, roze shirts en roze pruiken. De grote markt kleurde dinsdagavond roze voor de jaarlijkse Roze Dinsdag. Geert Pelzer, uitbater van de Uitmarkt, zit in de organisatie van het spektakel. Nou, we organiseren sinds dit is het derde jaar de Roze Dinsdag. Een beetje in navolging van de kermis in Tilburg. Dat hebben ze Roze Maandag. Nou, maandag hebben we de kroegentocht en hebben we nou sinds 3 jaar, of dit is het derde jaar, de Roze Dinsdag. Het is een feestje helemaal in het roze met veel lesbo's en veel homo's. Ja, hoe moet je dat zeggen? En hoe is dit initiatief ontstaan? Eigenlijk gewoon, heel simpel, gewoon afgekeken. Ik heb de eerste 2 jaar heb ik het alleen georganiseerd en dit jaar heb ik het geluk, want dan is het echt zoeken. En dit jaar heb ik geluk dat de jongens van de regenboog, ambassadeurs van de regenboog, die hebben mij meegeholpen. Die hebben aangeboden van God, kunnen we jou daarbij helpen? Want wij vinden zo'n avond ook leuk, dus kunnen we dan niet samen wat doen? De regenboogambassadeurs van Venray weten precies hoe ze een feestje moeten organiseren. Zij geven deze avond wat extra cachet. De regenboogambassadeurs zijn eigenlijk gewoon de vertegenwoordigers van het COC in de stad waar je woont. En zodoende zijn wij regenboogambassadeurs van Venray. En wat hebben jullie deze avond allemaal hieraan gedaan? Nou, wij hebben voornamelijk reclame gemaakt. Kijk, dit is een initiatief van de Geert Pelzer van de Uitmarkt. Maar wij hebben ons gewoon aangesloten. Wij hebben een groter publiek, we hebben een grotere kring om ons heen. We hebben de kennis, we hebben de know-how. Nou, daar hebben we gewoon gebruik van gemaakt. Roze Dinsdag is pas geslaagd als het een dag is om nooit te vergeten. Voor Bart Kweens werd het zo'n dag. Hij had voorafgaand erg klamme handjes en een brokje in zijn keel. Was hij zenuwachtig? Heel zenuwachtig. Wil je daar wat over vertellen? Ja, dat wil ik best zeggen. Ik heb vanavond op de Roze Dinsdag mijn vriend ten huwelijk gevraagd. En dat was echt zenuwachtig. Ik ben nou gekalmeerd, nou is het achter de rug. Maar ik moest het 2 weken lang stilhouden. Alleen Geert wist ervan, van de Uitmarkt. En je wilt niet weten hoe moeilijk dat was. Ik ben helemaal niet iemand die graag op zo'n ding op het podium staat. En dan moest ik daarvoor gaan staan en het ten huwelijk vragen. Maar ik ben blij dat hij ja heeft gezegd. Leven met het trouwen. Ja! Hiep hiep hoera! En het bleef nog lang onrustig op de Grote Markt.